Zondag 21 augustus was het tijdens de Dionysos Schilderdag in Streekmuseum De Locht onder andere de mogelijkheid om bier te proeven. De buurmannen Joop Krijns en Joop Noormans uit Oostrum waren aanwezig om met trots te vertellen over hun gebrouwde bieren en hun nominatie voor het Europees kampioenschap, de European Homebrew Competition, met het biertje Barley Wine. Voordat het zover gekomen is er enige tijd aan vooraf gegaan. We vonden het leuk om samen iets te doen. En toen zijn we begonnen met bierbrouwen. We hebben hier de cursus gevolgd bij Dionysos en toen meteen lid geworden. En in het begin brouwde Joop apart, ik brouwde apart. En later heb ik gezegd, we gaan dat gewoon samen doen. En nu brouwen we iedere woensdagavond. Barley wine is een bepaald type bier. Zoals er heel veel biersoorten gedefinieerd zijn binnen de amateurbrouwgilde. En de barley wine in dit geval betekent een gerstewijn. Dus een bier gebrouwen met een alcoholpercentage boven de 10%. Wat moet je allemaal doen om bier te brouwen? Welke ingrediënten heb je allemaal nodig? Je hebt water nodig. Dat is het eerste. Je hebt maar 4 ingrediënten nodig. En van die 4 ingrediënten zijn inmiddels zo'n 60.000 tot 80.000 biertjes gemaakt over de hele wereld. En de water, mout, gist en hop. En daarbij kun je nog wat stofjes, wat materialen erbij doen, zoals koriander en noem maar op, om de smaken te verfijnen of te accentueren. Het is een compliment voor de heren dat ze zo ver gekomen zijn. Door te proeven, te verfijnen en vervolgens weer te proeven, zijn ze tot dit unieke biertje gekomen. En samen met 15 andere thuisbrouwers uit Nederland via het NK genomineerd. Ja, het is natuurlijk een fantastische eer als je met het Nederlands kampioenschap meedoet, wat wij nu voor het 3e jaar gedaan hebben. Dan krijg je dat andere mensen jouw bier beoordelen. Want je vindt je bier natuurlijk altijd zelf het lekkerste. En als je dan van 550 bieren die in Nederland ingezonden zijn, uitverkoren wordt om aan de Europese kampioenschappen mee te doen. En uiteraard aan een leuk weekend in Rome te gaan besteden. Ja, is dat natuurlijk prachtig. Je zet de club op de kaart. En gewoon apetrots eigenlijk. Een stel amateurs uit de Lulse gemeenschap tussen Oostrum en Venray. Ja, super. Waarin onderscheiden jullie waardoor jullie hebben gewonnen? Er zijn veel mensen die bier brouwen, maar heel veel mensen brouwen vaak de wat lichtere bieren. Blond bier, trippels, Weizens. Dat zijn bieren die gemakkelijker te brouwen zijn en sneller drinkbaar zijn. Een bier als gerstewijn heeft leeftijd nodig. Dus de gerstewijn die wij ingestuurd hebben was ook al van april 2015, die in 2016 pas gekeurd wordt. Dan begint hij net als goede wijn eigenlijk pas een beetje op dronk te komen. En hij wordt eigenlijk de komende 3-4 jaren maar alleen beter. De heren van brouwerij De Grieze hebben niet alleen barley wine gebrouwen, maar organiseren ook proeverijen en demonstraties bij het gilde of bij hen thuis. Ook zijn ze nog steeds bezig met nieuwe recepten. Als wij gaan experimenteren met een nieuw recept, dan brouwen we zo'n 20 liter. En als dat een heel lekker biertje is, dan brouwen we meer, dan brouwen we 50 liter. Daar hebben we inmiddels ook ketels voor, om dat te kunnen. En dan sturen we dat eerste recept bij en dan hebben we later een lekker biertje. Jullie houden het heel erg gezellig in de familie. Ja, dat is geen enkel probleem. Bij mij thuis bijvoorbeeld elk jaar een familiereunie met een man of 50. Daarvan hebben ze 2 jaar geleden dus ook maar besloten dat dat elk jaar bij mij moet zijn. Je merkt dan wel dat mensen die geen bier drinken in één keer het ambachtelijk gebrouwen bier wel lekker beginnen te vinden. En dat is natuurlijk het mooiste compliment wat je als amateurbrouwer kunt krijgen. En dan, ja, je krijgt in één keer veel meer vrienden natuurlijk als je zelf bier brouwt. Zo werkt dat. En dan is het niet meer van doe maar een bak koffie of nee joh, heb je nog leuke biertjes gebrouwen en nou voor je het weet ben je wel 4 flessen verder. Dus het ervan afkomen is meestal het probleem niet. Wij hopen nog lang samen te kunnen brouwen, want het is gewoon heel gezellig. Wij veranderen de wereld tijdens het brouwen. Dat is natuurlijk niet waar, maar we hebben mooie discussies, maar ook over het bier, maar ook over van alles. Want je bent toch van 5 uur 's avonds tot 11 uur aan het brouwen. En dan drinken we nog een nadrankje en dan is het toch 12 uur. Dan heb je toch veel uren met elkaar doorgebracht. De buurmannen verheugen zich op het EK in Rome, dat op 9 oktober zal plaatsvinden. En daarna weer vooral op de uitdaging thuis, om daar verder te kunnen gaan met brouwen en ontwikkelen.